Nou, goedemorgen. Allemaal uitgeslapen? Ja? Oké. Nou, veel plezier. Iedereen zijn eigen groepje. Goed zo. Goed zo. Nou, 1, 2, 3. Boom. En gwaaien. Hoi. Opletten, pakken. En je neemt hem mee. Ja? Knuffels pakken. Doe maar. En naar de overkant. Wat voor oefening doe je hem, Joert? Veilig vallen en goed schaatsen en andere dingen. Kom op. En Pasen, kijken. Toen wij vroeger begonnen, toen we zijn een teamset. Maar nu is het echt een ijshockeyschool. Dan kan je het eerst 3 keer proberen. En dan krijgt iedereen krijgt een uitrusting aanbieden. En na 3 keer dan, als ze het leuk vinden, dan krijgen ze voor een gering bedrag de rest van het seizoen krijgen ze ijshockey. Zijn jullie er klaar voor? Ja, doe maar! Trekken! Hoe lang zit je al op ijshockey? Net een jaar. En wat vind je zo leuk aan? Dat je, als je in het eerste zit, dat je heel veel mag beuken. Het is wel een stoere sport, hè? Ja, En waarom vind je het bijvoorbeeld leuker dan voetbal? gewoon omdat voetbal, daar stellen ze zich een beetje aan. En wist je dan zo'n stoere jongen? Ja. Want vertel eens even, wat mooi al je dwam bij ijshockey? Je mag heel veel goals maken en je mag op het ijs voor heel veel mensen. En die zitten allemaal op de tribune en dan word je heel zenuwachtig soms. Ga je dat alles mooi maken? Nee. Oh, dus dat komt nog? Ja. Ik vind het echt wel een stoere sport. Ja, ik ook. Want je hebt allemaal bescherming en zo aan. Maar het is wel een beetje moeilijk om aan te kleden, want ja. En wat heb je allemaal aan? Ja, broek, kousen, shirt, schaatsen, allemaal bescherming. Want waarom heb je een bescherming? Want als je valt, dan zonder bescherming heb je heel veel pijn. En daar heb je nu geen last van. Nee. Bedankt en heel veel succes. Ja, doei. Het is lekker druk, dus het zit maar de populariteit. Hoe goed lijkt het mij? Ja, het komt steeds meer. We hebben al over de 50. Dus we hebben al haast uitrusting aan de min.